Zondag vond de 5e editie van de Dag van de Maakindustrie plaats. Op deze dag zetten productiebedrijven in Noord-Limburg de deuren open voor bezoekers. Dat zijn dan vaak bedrijven dus die je normaal als bezoeker niet, waarvan je misschien nog niet eens wist dat ze er zijn. En waarvan je dus eigenlijk eens een keer binnen kunt kijken hoe producten gemaakt worden die vaak ook nog eens de hele wereld overgaan. Dat maakt het extra bijzonder, denk ik. En hoe is dit idee ontstaan? Eigenlijk al een aantal jaar geleden. Ik sprak steeds meer ondernemers in de maakindustrie, zoals het dan zo mooi heet, bij productiebedrijven. En die hebben toch altijd wel een uitdaging om mensen enthousiast te maken om bij ze te komen werken. Want ja, ze zijn best weinig zichtbaar. En toen heb ik in feite het idee bedacht om een collectieve open dag te organiseren. Dus meerdere bedrijven die samen de deuren openzetten. En als je dat genoeg bekendheid geeft onder de inwoners in de regio, dan denk ik dat mensen best wel nieuwsgierig zijn wat er gemaakt wordt. En dat heb ik volgens mij wel goed uitgedacht, want dat blijkt wel. In de regio kon bij 11 bedrijven een kijkje achter de schermen genomen worden, waaronder 3 in Venray. Hier zijn dat Blitten, waar we nu dus staan. Heel bijzonder bedrijf denk ik ook wel, waar ze hele mooie gevelsystemen maken. Een bedrijf met een bijzondere geschiedenis en die vandaag de dag echt wel heel Nederland en België doorgaan met hun projecten. EMD Tooling doet mee, iets verderop in Venray. Die maken gereedschappen voor bedrijven die dat nodig hebben voor productieprocessen zelf. En Cordstrap is denk ik ook een hele bijzondere. Die maken onder andere spanbanden, maar dan van een echt extreme sterkte. Waarmee ladingen op vrachtwagens en vliegtuigen gezekerd worden. Dat zijn producten die echt de hele wereld overgaan. En dat is natuurlijk heel bijzonder dat dat vanuit Venray komt. En is het iets wat jaarlijks terug gaat komen? Ja, het valt heel goed in de smaak. En we zien ieder jaar goede aantallen bezoekers die de bedrijven bezoeken. Je ziet ook dat mensen 2 of 3 bedrijven op zo'n dag bezoeken. Dus er is gewoon echt veel animo om bij die bedrijven lekker binnen te kijken. Waarom zijn dagen als deze zo belangrijk? Nou, je ziet dat mensen echt heel positief verrast zijn die op zo'n dag de bedrijven gaan bezoeken. Dus mensen wisten het gewoon echt niet dat de bedrijven er überhaupt zijn. Dus ik denk dat dat al een heel groot winpunt is. En het leuke is dat de medewerkers van bedrijven, die zijn stiekem toch wel heel erg trots op wat ze doen en wat ze maken. En dat zie je ook, dat op zo'n dag spat dat er vanaf. En dat zijn gewoon de beste ambassadeurs om te laten zien dat het heel leuk werk is bij die bedrijven en om openstaande vacatures in te vullen. Is dat dan ook het doel? Bedrijven hebben enerzijds het doel inderdaad om nieuwe mensen te kunnen werven. En anderzijds willen ze ook gewoon echt wel dynamische bekendheid groter maken. Want het is natuurlijk veel leuker als je op een verjaardag enthousiaste reacties krijgt over de plek waar je werkt. En dat mensen zich daar aan het hoofd staan te krabben en geen idee hebben waar je het over hebt.